Blieven zingen is de titel van het liedje waarmee W3 de finale van het LVK hoopt te halen. Dat Blieven zingen klopt maar gedeeltelijk, want het is in ieder geval het laatste liedje waarmee ze ooit aan een LVK gaan meedoen. Een LVK en W3, dat is een historie die gaat bijna 22 jaar terug. Het zangtrio W3 is niet meer weg te denken uit de Venlose en zelfs Limburgse vastelovend. Op de Leedjesovend in 2002 met het nummer Hufte Glazer in de Loch. Scoorde de groep, destijds bestaande uit Christel van Rijn, Quinn Warmerdam en Hai Wilders, een enorme hit. En dat was nog maar het begin. W3 behaalde sindsdien LVK-finales en scoorde hits als het ovend is, Witsewie en Weehalde van alles. Het hoogtepunt startte voor hen in 2010. 3 jaar op rij werden ze eerste op het LVK. Met het meest bekende nummer Vandaag. Een jaar later met Kom eens kieken bij ons en in 2012 met Dodesgek. Al was niet iedereen in het publiek het daarmee eens. En dat wil zeggen dat er nog nooit gebeurd is, dames en heren. Voor de derde keer op u wint. Dames en heren, hier zien ze. Doe eens lekker gek. Gek doen, dat is geen goed. Dit zorgde ervoor dat W3 in 2013 niet deelnam aan de wedstrijd. En in 2017 besloten Christel en Quinn verder te gaan als duo. Toch werd 4 jaar later W3 nieuw leven ingeblazen, samen met Roger Verdelle. En zo staat W3 nu 2 keer 11 jaar op de bühne. Met nog 1 laatste keer het LVK met het liedje Blieven zingen. Ja, dat is leuk om dat weer eens allemaal terug te zien. Hè? Ja, ik was met een lach in het kijken. Ja. Leuk. We zien bijna niks veranderd. Hols niks veranderd. Nee. Nou, Een paar heurtjes nog. Oh, links en rechts. Hey, laten we meteen met het roze uniform beginnen. Waarom eigenlijk nog één keer meedoen met een LVK? Ja, weet je, het is heel moeilijk wat over kunt. 22 jaar historie. Daar hebben ze 22 jaar meegedaan aan een competitie. Wat altijd spannend was. Wat ook de lat voor zelf hoog het neergelag. Uitdaging. Maar 22 jaar is een behoorlijke tijd. En volgens mij is het ook een beetje het laatste jaar. Hadden we ook eigenlijk voor het gevoel echt wel een lekker nummer. En het holde ook... het kwam niet zo wiet, iedere dag. Het holde de finale niet. We hadden eigenlijk een heel goed gevoel over. Ja, en dan ook eens ook wel nadenken. Ik denk, ja, misschien is het ook wel een hele mooie tijd om het gewoon eens af te ronden. Want daar hebben ze toch altijd die spanning ook van. En wat er wel op zich wel het mooie is, dat we eigenlijk juist het gesprek dat we voerden met management, dat we aangehoven dat we eigenlijk met de LVK hoe je stoppen, eigenlijk inspireerde dat juist voor dit liedje. Ja. Uiteindelijk kwam dit liedje nog en hebben we toch inderdaad nog een liedje gemaakt en ingestuurd. En wie het eenmaal ook weer leep. Toen vulde het voor z'n alle drie eigenlijk goed om ook ons afrondende het laatste liedje van te maken. Ja, voor het LVK toch? Ja. W3 blieft toch gewoon blijven zingen. Dat is voor het LVK. Ja, dat is eigenlijk ook de boodschap eigenlijk, hè? Ja, daar zit ook best wel een boodschap in, een knipoog in, een beetje zelfspot. En eigenlijk, ja, wie we het gemaakt hebben, wie we het in hebben gestuurd, toen hadden we het nog niet, hadden we eigenlijk niet besloten van dat het ook definitief het laatste liedje was. Maar het vulde wel in één keer gewoon zo. Ja, dus het is wel... vult dan groot. Ja, vult goed. Wat ze natuurlijk ook zegt, dat LVK is natuurlijk ook een heel mooi vehicle geweest om het uiterste van zichzelf te vergen als het gaat om een liedje, wie gaan we dat zingen, wie gaan we dat brengen. Het heeft ook heel veel gebracht, toch, Christel? Ja, absoluut. Alles. Ik bedoel, W3 en LVK, dat is één. Wat maakt het LVK dan toch zo'n geschikt podium, zo'n mooi podium? Ja goed, het is natuurlijk de directe verbinding met gans Limburg. Dat kent ze niet meer. En het heeft dus inderdaad alles gebracht. Alle successen, alle leuke, toffe dingen die we hebben meegemaakt. kwamen allemaal voort uit die LVK-hits. Want voordat we wonnen in 2010 hebben we natuurlijk al behoorlijk wat trap zitten. Hadden we er al wat op zitten en met kei toffe liedjes. Dus dus wat dat betreft iets heel mafs inderdaad nu wel, ja? Van dat het nu stopt. Maar goed, wat Quinn al zei, het vult goed. Ja, dus, dat is het belangrijkste.
Maar dus zo, als ze dat allemaal voor beestjes komen, is toch einddenken of steeds van ja, dit is wel heel tof, dit is wel heel maf, of dit is wel echt. Als we over 50 jaar nog hebben, W3 LVK, dan hebben we het over. Nou, de allereerste keer winnen. Ja, dat is sowieso, want dat was wel echt wel een fase van jaren. Geluiven eigenlijk in dat wat we deden. En dat we ons eigen geluid hadden gecreëerd. En we hebben ook best wel jaren een beetje moeten knokken. Klinkt een beetje zo, maar voor een stukje erkenning op dit gebied. Want we hadden dus liedjes. Nou, het was schande van Sloven wat met 3 maakt. Dat was toch het voor wij. Dus dat was de jury zei ook, het was geen traditioneel Sloven. Dus dat kostte dik in dit tijd eigenlijk punten. Tegenwoordig was het verbeloend als het origineel is. Maar ja, in die jaren dat we begonnen waren dat eigenlijk niet zo. We doorbroken eigenlijk een beetje een trend. Die tientallen jaren geduurd heeft. We gingen een beetje, door een beetje dwars doorheen. Ja. Met de glazen van de logische. Dat begon eigenlijk. Maar dat is wel zo'n moment waar ik weer aan denk. Volgens mij kwam het net ook voorbij in 2002 op de Leedjesavond. Dat we de allereerste keer, want dat waren beelden van de allereerste keer dat we dat nummer zongen. De spanning achteraf, het hert in de keel. Benieuwd of het publiek in Venlo dat wel zou pikken. Maar we hadden totaal geen idee. En dat begint dan een beetje spannend. De spotlight erop hadden gekozen met 3 microfoons goed te staan. Dus een beetje statisch. En dan een beetje dat verrassingseffect te creëren. Dus als de muziek gaat lopen, dat dan de mensen een beetje zoiets hadden van... Wat is dit? Ja, dat eigenlijk meteen begint. Nee, maar de mensen zitten heel braaf voor de buksje te lezen. Oké, wat gaat dit weer? En ze waren er zo schoon dat mensen echt verbaasd waren. En wie we dus de tweede keer het verkort tegen huren mochten brengen... toen gingen ze allemaal op de stilstaan. Ja. Dus dat was wel een heel bijzonder moment. Dat is het begin geweest van W3, want daarna hebben we daarna pas bedacht. Ja, en waarom is dat W3 dan zo wichtig? Want op een gegeven moment is W3 in de wegen gescheiden. Ziet je met z'n tweeën doorgaan. En dan komt er toch een moment dat ze denkt... nee, het werkt niet met z'n tweeën, dan moet een derde bij. Ja, maar dat is ook een gevoelskwestie, hè? Dat heb je natuurlijk... Ja, nu komen we de overkant van de tafel, hè? Dan moet ik zeggen, dat is echt gewoon. We hebben natuurlijk jaren met z'n drieën hebben ze op het podium gestaan. En goed, Quinn en ik, we hebben het heel fijn gehad met z'n tweeën. Ook muzikaal gezien. Maar op een of andere manier mist dat toch iets. Tenminste, zo heb ik dat ervaren. Wat is dat missen dan? Wat is, nou José erbij is, wat is dan weer het complete? Het is echt een chemie, denk ik, met z'n drieën. En dat maakt W3 ook echt W3. En dat kiezen met z'n tweeën niet voor elkaar, denk ik. Het is los van de persoon van mij, wat dan ook. De soort dynamiek. Dat is gewoon een bepaalde formule die op een gegeven moment ontstaan is. En dat vult gewoon het meest vertrouwd. En, een vrouw, 2 mannen, dat is ook niet dak. Het zijn veel duo's, die ze zus of groepjes. En dan kunnen ze een bepaalde sound weer neerzetten, een bepaalde power. Ja, en interactie is ook wel anders als met 3 man dat met het publiek samen kunnen doen. Ja. Dus we waren wel blij dat we op een gegeven moment toch in een situatie kwamen... Ja, dat het eigenlijk de puzzel in elkaar viel. Ook in de kennismaking met Roger, dat we dachten, we kennen de formule met Roger. Wat gebeurde door wie ze met Roger dat ze denkt van... ja, inderdaad, nou is het weer compleet. Is dat te beschrijven? Is dat uit te leggen? Ja, het was vooral een gevoel wat bij Chris op een gegeven moment opkwam. Ja, zeker. Ik ben met Tig aangekomen. Ik heb er nou enorm spijt van. Ik ook. Maar ik kan het moment nog herinneren dat... ik wist niet hoe ik aan begon. En ik heb nog... Maar de kost mee drie wel. Nou, ik zal heel eerlijk zeggen dat ik heel veel nummers niet kost. Ik heb heel lang in het Westen gewoond, waar de vastelovend eigenlijk echt ver van mij vandaan geschoven was. En toen Chris op een gegeven moment voor de deur stond... en het is 4 jaar geleden ongeveer, denk ik... Zoiets, ja. Soester is over na willen denken... een deel te gaan uitmaken van W3. Nou, toen ben ik op YouTube wat gaan zoeken. En toen ben ik me helemaal kapot geschrokken. En toen dacht je, dat gewoon niet doen. Ik denk, ja, spring maar in de date. Ahoy. Ja, goed, we hebben de eerste repetitie hebben met z'n drieën... en dat was meteen in de klik. We hebben superveel lol samen en tot op de dag van vandaag en de speed van. Ja, en de dag van vandaag, want het woord sound is al heel veel gevallen. De vernieuwende sound toen. Dus op het moment dat ik zeg dat Limburgs wedstrijddingen... daar zetten we nog een punt achter... is ook hetzelfde jaar dat de W3-sound landelijk gaat. In Volendam wordt er ieder jaar voor de kermis een bestaand nummer gecoverd. En dat werd vorig jaar door de Volendamse band Likkepep gedaan met het nummer Vandaag. En met succes.
Want niet veel later brak folkzangers Van Versteeg met de coverhit Blikkendag door. Al wekenlang staat het nummer in de Sterren Nederland Top 25 en het succes lijkt nog niet voorbij. Want ondertussen zingt Nederland het overal al mee. Ja, wie kijkt je heen nog? Ja, dat is bizar. Dit is wat er met muziek kan gebeuren. Er kunnen bepaalde factoren in één keer bij jij in uitkomen en dan kan het gebeuren. Er zien jaarlijks voorbeelden van top 40 muziek die soms wel 30, 40 jaar oud zijn. Redelijk onbekend zelfs. In één keer door een DJ weer opgepakt of door een niet-artiest. En in één keer wereldwijd een hit weer. Dat kan zo in één keer gebeuren. Ja. En met dit liedje zien het ook allemaal toevalligheden en gunstige omstandigheden die bij jij in uitkomen. Dat is een soort sneeuwbal, dat wordt groter en groter. Ja, precies. En dan social media, wat natuurlijk ontzettend verduidend in deze tijd. Wie we inmiddels liedjes kwamen waar dat allemaal stond allemaal in de kinderschoen. Maar tegenwoordig met TikTok en nummer op. En de voetbalclubs die het heel erg steunen, die zorgen natuurlijk ook voor een draagvlak. En dan gaat dat steeds verder. Ja. Is dit nog iets waar als W3 ook nog van profiteert? Of mee kunt profiteren? Het is Kinderen Volendam, het origineel. Wat wel heel leuk is, we stonden een aantal weken op de stip in het stadion, in de Koel. Als VVV tegen Volendam. Dat levert het dan toch wel weer op. Ja, en dan gaan we gewoon lekker op zijn Venlo zo. Ja, gewoon vandaag, toch? Ja, ik ga geen Blikkendag zingen. Ik ga geen Blikkendag zingen. Alsjeblieft niet. Nee? Maar het bekent toen niet. Ik vind het niks, of al? Ik zwieg. Zwieg is instemmen, hè? Nee, niks is... Nee, dat is niet waar. Ik vind het niet niks. En ik vind het ook heel erg leuk voor Quinn, als schrijverziende. Maar geef me te Venlo te ver, maar. Ja. Dat het toch maar op al. Ja, dat is heel diplomatiek, heel goed. De sound, hè, die dus heel lang voor moeten vechten, dit succesvol. Dat is op een gegeven moment heel succesvol geweest. 3 keer achter elkaar LVK gewonnen. Nooit eens gebeurd. Ik weet niet of dat ooit nog even geëvenaard buurt. Is de W3-sound minder populair of is dat oud? Of is dat volledig aan dat ze zegt van... Eigenlijk hebben we nog steeds hele goede nummers, maar het lukt niet meer heel erg. Het ligt ook een ander tijdperk, hè, qua muziek ook. Dat is ook het geval. De pool van muzikanten, zover ik er nou tegenaan kan kijken... die wordt steeds groter en groter en groter. Dus veel meer smaken hoe te kiezen. En dat waar voorheer in ochtendtijd, heb ik het dan over, was het natuurlijk allemaal veel kleiner. En het gaat allemaal veel vlotter. Hè. We hebben volgens mij in een andere uitzending ook wel eens over gehad. De Spotify en noem maar op. Het is allemaal swipe. En heel veel muziek, vooral muziek wat tegenwoordig ook door de jeugdige generatie wat meer gebracht wordt. Ja, dat is heel aantrekkelijk op de streamingsdiensten. Ja. Dat gaat allemaal wel vluchtiger. En, we hebben het er ook wel eens over gehad van... misschien moeten wij ook wel een beetje zo in de FM-royse trant mee... gewoon een beetje andere dingen of nee, alsjeblieft niet. Nee. We hebben in het beginjaar hebben we heel duidelijk tegen elkaar gezegd van... we moeten bij onszelf blijven. We moeten dat doen wat goed vult en wat wij tof vinden. Dat heeft ons uiteindelijk gebracht. Hè? Wat ons heeft succes gebracht. En we hebben het er wel eens lekker over gehad. Wij vinden dat ze nou niet... dat moest doen wat die anderen doen, dat moest bij zichzelf blijven. Ja. En als dat inhield, dat we dan wellicht wat minder kans hebben om ooit nog te winnen, of het laatste jaar dan, maar dan is dat zo. We hebben natuurlijk qua optredens, ik heb natuurlijk altijd gewoon prima, toch? W3 hoeft zich niet te vervelen. Nee, we hoeven ons niet te vervelen. Helemaal niet. Nee. Maar we hebben natuurlijk wel trends gezet met tempo's en met tempowisselingen. Zeker. En met nieuwe invloeden. Ja, en ook die deur die is eigenlijk ook opengezet ook voor andere componisten die door ook weer op verder zien gegaan. En ook weer door weer een stapje verder in gaan. En dan zien we alweer bijna dat we eigenlijk misschien wel ouderwets zien. Dat is wel heel typisch. Weer olmsweren. Maar van de andere kant, dat is wat Chris al zei, daar hebben ze ook een bepaalde muziek, wat bezig pas als groep. Ja. En ja, goed, dat is ook iets wat ze... Ja, ik denk dat ze zich er ook een beetje aan houden. Ze niet gewoon forceren. De soort liedjes die we brengen, door velen was goed bij. En
te zien in de loop der jaren ook wat meer mij ontwikkeld, maar ze blijven wel heel herkenbaar, typisch Weerdree. Blijven zingen is dan de les van LVK, maar dat betekent niet dat zich ophels met schrijven, toch voor de Weerdree blijft goed nieuwe nummers maken? Of? Ja, zeker. Maar we hebben nu helemaal de drive om in een competitie mee te doen. Ja, natuurlijk wil ze wel. De allerlaatste LVK wil ze natuurlijk wel op dat podium in de finale stond, toch? Moest je zien. Dat zult wel zien. Ja. Maar we kunnen hem oproepen te stemmen. Hè? Dus we hebben de eerste halve finale. Ja, nee. Dus even afwachten. Ja. Maar we hopen natuurlijk dat we dat nog een keer mee mogen maken. En anders hebben we net het laatste fragment van Weerdree op het LVK gezien. En gaan we dan misschien nog wel een heel mooi moment beleven in de studio van Omroep Venlo. Want geen god nog veuren en geen god blijven zingen. Voor de allerlaatste keer dan, gewoon vanuit. Opmerkingen voor het grote podium van het LVK. Ja. En anders, weer het historische beelden. Dat is geen het Limburgs Museum, hè? Ja, waarschijnlijk wel. Loop maar veuren. Dan kon ik zeggen, doe ik dan weer gewoon lekker in het Nederlands, dat dit de discoplein van vandaag was. Vanavond speelt VV tegen Telstar. Vanaf 8 uur is dat natuurlijk weer te volgen op Omroep Venlo Radio. Live, wordt je helemaal bijgepraat. Wij sluiten af. Ik wens iedereen een heel fijn weekend. En blijf gewoon, net als Weerdree, zingen. Als kinderliedjes al wat anders eigen kinderen zien, we voelen ons nog altijd jong genoeg. We blijven zingen, we blijven zingen. Ik doe nog wat voor de kossels weg en centje pien. En even straks de glazen in de lok. We blijven zingen, we blijven zingen. En drinken lekker gij, zo wie de kijk van Zuid is nog de hij. Wie stond kloot in de joor, en net wie het gewoon niet in de loten. Wie stept de nachtegaal van sectie fluiten in. Gustelijk, geven gaas langs de Maas, in de Pielen, Bergeland en alle sloten. Lieve heen, kom erbij. En zing dit liedje net wie weet. Heel wat jaren later, een koekelbietje man. Dan houden wij de pinderlok niet in. We blijven zingen. We blijven zingen. Achter de geraniums, daar zitten we niet lang. Die gaan een streekboeket, de kruin maar in. We blijven zingen. We blijven zingen. Dan lopen we verder plat, als mensen ons van zat. En hebben we de langste tijd gehad. We stond kloot in de joor, en het we het gewoon niet in de noten. Kom we door, die zet de nachtegaal van slechts die fluiten in. Gustelijk, geven gaas langs de Maas in de Pielen, Bergeland en alle stroten. Lieve heen, kom erbij en zing de liedje net wie weet. La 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 la.
Stond